We kennen allemaal Roswell natuurlijk in Amerika, 1947. En gecrashte UFO's zijn daar gevonden. Het is nog steeds het officiële verhaal dat weerballonnen waren. Het waren weerballonnen. Maar in Brazilië is er ook zoiets voorgevallen in de jaren 90. En we zien hier James Fox. Dit is een tweetje van Mike Colangelo. Er staat een zoutvaatje voor, dus met een korreltje zout. James Fox reveals a claim about the Virginia UFO incident that he couldn't include in his documentary. 2 doctors were treating one of the creatures, and the creature communicated with the doctors using telepathy. The creature had a message. En wie is James Fox? Nou, hij was te gast, hij is documentairemaker. Hij was te gast bij Julian Dory. En dat interview is in tweeën geknipt. Dus je hebt aan de ene kant de aflevering 138. Dat is meer een algemeen, over het UFO-fenomeen en dat soort dingen. En over bepaalde zaken. Want er zijn heel veel zaken. Er zijn ontelbaar veel zaken van mensen en getuigen die allemaal UFO's hebben meegemaakt en dit en dat. Dus daar gaat het eerste deel over. Het tweede deel, The Most Chilling UFO Cover-Up Since Roswell, gaat helemaal over de documentaire die hij heeft gemaakt. En dat is Moment of Contact. En James Fox maakte in 2020 The Phenomenon. Dus dat was al een beetje een soort... het was een beetje een soort recap van het hele UFO-fenomeen en hoe zit dat en dit en dat. Maar goed, dat is een beetje onder de radar gebleven, want in 2020 hadden mensen andere dingen aan hun hoofd. Ik weet niet meer wat, maar er was iets. Vorig jaar, Moment of Contact, the Roswell of Brazil. Nou, wat zegt hij in dat fragmentje dat op Twitter werd gedeeld? I didn't put any of this in the movie because I don't have anybody's testimony other than a book. That's it. These 2 doctors, during a procedure, the creature had a wound somewhere. They were trying to fix it. And all of a sudden, the creature kind of comes more to life. It was alive, but it kind of comes to life, and it communicates with the 2 doctors telepathically. And again, this is according to Dr. Roger Lear's book. The Dr. Roger Lear heard the account directly from the 2 doctors at Humanitas Hospital who were there and experienced this. His word against everybody. Yeah, well, it's exactly, and he's dead. Yeah, And there was another guy in the room. There was a guy that traveled with Dr. Roger Lear, and I tracked him down, and he had just died, so I didn't get his testimony. He was also in the room. So now the only person left in the room is Ubadajara, the 2 doctors, which I have no idea where they are, and Ubadajara's son, and Ubadajara won't talk to me. And apparently the telepathic communication was, I feel sorry for you humans. You have no idea about your potential, who you really are. Yeah, that's what it said. Holy According to the book and Dr. Roger Lear and the doctors. Ja. Ja. Nou, er kwam natuurlijk een reactie op Twitter door Occult Vortex onder andere. Die zei, the being said a bit more than that. Here is the actual excerpt from the book between Lear and the doctor. Daar gaan we zo naartoe, naar dat stukje uit het boek. Wat is dat boek nou? Dat is UFO Crash in Brazil, a genuine UFO crash with surviving ET's van Dr. Roger K. Lear. En dit is wat erbij geschreven staat. This story was originally reported in the Wall Street Journal, then was forgotten. According to numerous eyewitnesses, an unidentified flying object crashed near Virginia, Brazil on January the 20th, 1996. And at least 2 beings were reported to have survived. One was taken to a local hospital for treatment and was operated on while the military stood guard. Join Dr. Roger Lear and follow in his footsteps as he takes you through the entire investigative journey. Ja, dat zal je maar gebeuren. Je werkt in een klein ziekenhuisje ergens in the middle of nowhere. En opeens komen er 2 aliens binnen, worden binnengedragen van... help ze maar. Ja, we weten niet hoe ze in elkaar zitten, maar help ze maar. Dus daar gaat het boek over. Dit is dus wat op Twitter werd gedeeld, wat uit dat boek zou komen. Een van de doktoren die dus aan die alien aan het sleutelen was.
Die vertelde tegen Roger Lear: "He told me his race felt very sorry for the human beings for basically two reasons. The first is that all humans have the same potential and abilities to perform the very same things his race could do. Those things we find so marvelous and magical, but humans did not know how to do them. For example, he told me in cases where there is injury or disease of the body, it would not be necessary to confine one of his species to a special treatment facility such as the one he was confined in at the moment. He told me either individually or joined together could produce all the healing necessary to repair the bodies. The second reason they felt sorry for us was we did not seem to realize we were spiritual beings only living in a temporary shell, and we were totally disconnected from our spiritual self." En dan zegt Dr. Lear: "That is a fascinating piece of information. Can you tell us anything further that you learned?" En dan zegt de dokter: "No, that is all we are willing to share at this time." Dat is altijd mooi, hè? Dat zie je vaker, at this time. Alsof ze er later nog een keer op terug gaan komen en meer informatie zullen geven, maar dat bedoelen ze natuurlijk helemaal niet. En in een van de commentaren of een soort van recensies op Amazon heb je dan dat boek en er staan allemaal recensies dan daaronder. En één recensie kwam van The Boogeyman. En die zegt: "Dr. Lear includes the testimony of 3 medical personnel who actually attended the procedure and were badly shaken by the experience. The ETs were not the Greys associated with Roswell. Instead, they were brown and shiny in appearance with a reptilian skin type. Their eyes were large, red, and bulging. Looking into their eyes apparently induced psychic experiences." Dr. Lear gathers more data from a Brazilian investigator who describes the ETs as being of the Delta type. In other words, they are trained beings similar to Earth's simians, though more intelligent, who are used by the alpha and beta types to carry out menial tasks. Dus ik weet niet, ik heb daar nog nooit van gehoord. Ik weet ook niet wat simians zijn. Maar je hebt dus blijkbaar aliens, de alpha-types en de beta-types. En die hebben een soort van, andere wezens, andere rassen. En die zetten ze in als helpertjes, als werkertjes. En dat zijn dan de delta-types blijkbaar. En daar horen deze bij. One of the EBEs, extraterrestrial biological entities, is said to have been covered in black fur. Dr. Lear does not mention the Brazilian Didi, an unknown hominid that is said to reside in the forests of Brazil, which could provide a more terrestrial explanation for the phenomena. Dus de Boogeyman die zegt van, er is een soort mensachtige, is iets in de bossen van Brazilië en dat heet een Didi, wordt ook wel de Dodi genoemd. En dat is het is een soort aap eigenlijk. Alleen, niemand weet waar die zit en hoe die er precies uitziet. Er zijn verhalen dat hij dus rood haar heeft. Dus geen zwart haar, zoals de aliens die gecrashed zijn. Maar rood haar. Dus dat lijkt me een klein beetje vergezocht om dat erbij te halen. Maar goed, James Fox kon dit dus niet verwerken in de documentaire Moment of Contact. Omdat hij, er leefde nog één getuige en die wilde niet met hem praten. Dus dat ging niet door. Maar hij heeft wel allerlei andere mensen gesproken en heeft daar de documentaire over gemaakt. En dit is daarvan een stukje, de trailer. It is a crashed vehicle that had beings on board. Mas que eles não poderiam admitir a verdade. A população ia entrar em colapso. The Virginia case is considered the most well-kept secret. 2 seres extraterrestres foram capturados, depois posteriormente foram levados para o hospital. Action! A lot of people in this town have a little piece of the puzzle. Naquele local, eu vi o rastro da criatura, o pé. Foi onde ele falou que eu vi era uma coisa sobrenatural.
After he captured the creature, he developed this infection that wouldn't go away. Bateram na porta. E aí eles falaram pra mim. Ficar quieto. Se qualquer ia sofrer uma punição muito severa. This is a level of confirmation that only a handful of people on this planet have. Ziet er spectaculair uit. Interessant. Interessant. Tot de volgende.